Hier hebben we hier een godgroeven. Daar hebben we de oude leiding oppakt. Die oude leiding die hebben we geknipt. Daar hebben we een kabel doorheen lutsen. En onder die oude leiding hebben we een nieuwe leiding knopen. En die loeken we in de strijderkant loeken we de oude leidingen eruit. En zo loeken we in een arbeidsgang de nieuwe leidingen doorheen. De bedoeling is dat er op deze wijze zo min mogelijk in de tuin groeven wordt. In totaal worden de komende jaren 6000 oude leidingen naar de huizen te vervangen. Doch is het net zo dat er nou voortdurend gevaar voor gaslekking is. In het Trostnij ben we bezig met de leidingen van 60, eind 50 jaren tot 1964. Die hebben we al hier inventariseerd en daar ben we bezig om die te vervangen. Omdat de materialen die we in die tijd gebruikt hebben, net meer voldoen aan de Joodijkse eersken. Het is materiaal wat toen heel goed was, maar ja, de ontwikkelingen gingen natuurlijk trouw. En als je materiaal van Joodij, dat is toch aanmerkelijk beter als vroeger. Stedin investeert goed 2,8 miljoen euro in het jaar in het project. En dat 3 jaar lang. Voor u zit er een hele opsteker. Het is 2,8 miljoen. Nou, dat is een behoorlijke inbreng in de omzet die we met elkaar draaien in Dokkum. We praten over een totaalbedrag normaal gesproken van investeringen van 1,5 miljoen. Dus het is een substantieel onderdeel daarvan. Omdat het gas voor een schofke aanzetten wordt, kan er net terugwerken worden als de temperaturen 4 onder 0 is. De eerste fase wordt het rond 2015. Daarna hoopt het Stedin een verlenging te krijgen om nog eens een paar duizend leidingen te vervangen.